Ja, een hele goede avond, dames en heren. En welkom bij deze livestream live vanuit het vernieuwde MEC Maastricht. Fijn dat u de tijd neemt om op deze prachtige lentedag toch even te kijken naar onder andere de bladlancering, de allereerste van Chapeau in 2021. Maar we beginnen uiteraard met onze gastheer te verwelkomen, Rob van de Wiel. Hartelijk welkom, althans eigenlijk, ja, we zijn bij jou, dus eigenlijk dank voor de ontvangst hier. Compleet vernieuwde MEC Maastricht. Je krijgt volgens mij overmorgen officieel, zoals dat dan gaat, van de bouwheer de sleutel terug. Ja, klopt. Een speciaal moment na toch wel een lang traject. Hè? Ja, het is een heel speciaal moment in die zin. Ik heb wel van de bouwers geleerd, het venijn zit hem altijd in de staart. Dus we zijn nu dag en nacht met elkaar bezig om de puntjes op de i te zetten. En daar hoort bij zo'n kwalitatief gebouw. Dan moeten we echt alle systemen testen. Van verlichting tot brandmeldinstallatie. Het moet veilig zijn, het moet mooi zijn, het moet compleet zijn. En we hebben echt iets gedaan. Dus de mensen die daar actief mee aan de gang zijn, die zijn tot diep in de nacht bezig. Jullie hebben veel aangepakt, kunnen niet alles benoemen, maar noem eens enkele highlights. Wat zijn een paar grote zaken die jullie hebben aangepakt? Nou, wat wij als hoogste doel hadden was vooral onze congresfaciliteiten verbeteren. Dus wij wilden een grotere doelgroep bereiken, 3.000 tot 5.000 pax, dus deelnemers, het aantal vergroten. Dat zit hem dan ook in de breakout ruimtes, de kleinere zalen. Dus we hebben vooral veel breakout ruimtes gecreëerd. En de auditoria zijn van de laatste snufjes voorzien. Dus onze doelstelling is meerdaagse internationaal naar de stad halen. En dat kunnen wij met deze accommodatie weer perfect. Perfect. En daarmee kun je ook weer vooruitkijken. Hè. Ik denk, we moeten niet meer terugkijken naar achteren. Daar zijn al genoeg interviews over geweest. Maar ik denk dat jullie, dit is ook een symbolisch moment om weer vooruit te kijken. En dat doen jullie, neem ik aan ook. Nou, wij kijken sowieso niet terug, want wij hebben stilgelegen. Dus achter ons is een zwart gat. Ja. We hebben met onze club hard gewerkt. We hebben kunnen bouwen. Maar we hebben ook heel veel aan het MEC gewerkt, procesmatig. En nu kijken we vooral vooruit. We hebben de club gelukkig bij elkaar kunnen houden. Talenten die nog steeds ingezet kunnen worden, dat was me alles waard. En nu kunnen we hopelijk vanaf september, maar ik durf het nog niet met zekerheid te zetten. Maar vanaf september staan we eigenlijk continu, 24 uur per dag, 7 dagen in de week vol. Dus de focus ligt vol nu, onder voorbouw uiteraard, maar vanaf september. Ja. September, ja. Wordt volgens mij, als ik ook in mijn eigen agenda al kijk, en ik denk dus ook zeker jouw agenda, het wordt enorm druk in die maanden, want iedereen wil alles in die maanden nog gaan proppen. Nou, we hebben ook tegen de club gezegd, zorg dat je je vakantie opgenomen hebt. Wij hebben je nu nodig. We hebben lang genoeg stilgelegen, maar wij hebben ook gewoon de adrenaline van onze sport weer nodig. Ja. En dat zijn congressen en dat zijn beurzen en dat zijn evenementen. Dus we staan eigenlijk te popelen. Ja, we kunnen eigenlijk niet wachten. Maar jullie doen, neem ik aan, niks tot aan september. Wat gebeurt er van nu april tot september? Nou, we beginnen daar met stofzuigen. Dus kijk, als we over 20 minuten klaar zijn, dan gaan we dat doen. Ja. Dan gaan we het gebouw opleveren. Nee, maar wij zijn natuurlijk continu met onze klanten in contact. En wij hebben lead times op onze producties van maanden, jaren. Dus wij zitten gewoon in de verkoop voor 2021, 2022 en verder. Dus wij zijn gewoon in business. En wij zien het netwerk weer wat op gang komen. Dus we proberen daar ook het MEC bij aan te laten sluiten. En wat er staat te gebeuren is natuurlijk ook nog de grand opening van het MEC. En de open dagen, daar werken we allemaal aan om ook het MEC aan het publiek te laten zien. En die staan ook in september gepland? Ja, staan in september. Ja. Wij staan hier in het prachtig vernieuwde auditorium. Mensen kunnen het thuis niet zien, maar 2 kanten. We staan hier midden op het podium. Maar jullie hadden ook in de MEC Studio kunnen staan, want jullie hebben ook een compleet vernieuwde MEC Studio gebouwd. Hè? Of een nieuwe eigenlijk. Ja, dat is eigenlijk een nieuw initiatief. Je ziet dat corona dan toch iets brengt. Onze branche, live communicatie, schuurt al jaren tegen het feit aan, moeten we niet wat meer digitaliseren, moeten we niet uitbreiden. En nu kon je niet live ontmoeten. We moesten wel iets bedenken, dus dan creëer je een studio. En ik denk dat we dat met onze partners voortreffelijk gedaan hebben. En er staat iets moois, dus je kunt nu, we zeggen wel eens hybride evenementen, maar je kunt ook gewoon eigenlijk compleet digitale evenementen doen. Het is gewoon een nieuwe tak aan de boom van het MEC.
Dus dat is wel iets blijvends, ook na corona, ook in 2022, zeker. 2023. Ja, ik denk niet meer dat we dit loslaten. Nee. We zien ook de successen van deze formule. Ja. Maar onze kracht zit natuurlijk in ontmoeten. Ja. Kom bij elkaar, netwerken en kennis delen. En hopelijk kunnen we dat vanaf september weer volop hier in Ja. het MEC Maastricht. Nou, we doen er nu alles aan met onze teststraten, vaccinatiestraten. Dus aan ons zal het niet liggen, alleen we moeten nog wat spuitjes binnenkrijgen. En dan kunnen ze hier snel gezet worden. Ja, dan kunnen ze snel gezet worden. Dank u wel voor de tijd en voor het gesprek, Rob. En laten wij even snel gaan kijken naar, hoe ziet die MEC Studio dan uit? Bent u op zoek naar een unieke en innovatieve manier om in contact te komen met uw publiek? In tijden van social distancing kan een online of hybride evenement de oplossing bieden. De splinternieuwe state-of-the-art MEC Studio biedt alles om u hierin te faciliteren. 3, 2, 1. Indien gewenst, gecombineerd met een live evenement op locatie. Ons professionele team staat klaar om u te begeleiden van begin tot eind. De unieke combinatie van de MEC Studio, de 3 evenementhallen, het volledig vernieuwde congrescentrum met 2 auditoria en 55 breakout rooms maakt MEC Maastricht de perfecte locatie voor uw live, online of hybride evenement. In de MEC Studio staat alles klaar voor gebruik. Met ons professionele apparatuur en professioneel team is ons registratieplatform volledig opgemaakt in de look en feel van uw bedrijf of evenement. Lights, camera, action. Ja, en van een kijkje in de MEC Studio terug hier naar het auditorium, uiteraard ook in MEC Maastricht. En bij mij aangeschoven 2 collega's, Demi Jansen en Jo Kortraat, uiteraard beide van Chapeau Magazine. Want de hoofddoel, of althans de oorzaak dat we hier vanavond staan, is toch wel de bladlancering van Chapeau Magazine. Normaal gesproken doen we dat met een iets feestelijker evenement, met mensen erbij om echt te netwerken. Alleen in deze tijden op dit moment nog met een livestream. Belangrijk moment voordat we het nieuwe magazine presenteren is eigenlijk een nieuw logo, een nieuwe huisstijl. We waren daar aan toe, Chapeau was toe aan een nieuw logo. Waren we toen een nieuw logo. Sommige mensen zullen misschien zeggen van niet, maar wij vonden van wel. Het huidige logo dat bestond al sinds 2013. Toen was het echt tijd voor modernisering. Ik was er zelf niet bij, jij volgens mij net wel. We hebben toen voor een heel strak en modern logo gekozen. Dat hebben we altijd mooi gevonden, hebben we ook altijd achter gestaan. Maar de laatste maanden, tijden merkten we toch dat we behoefte hadden aan iets nieuws, aan iets warmers. Iets waar ook een beetje die Bourgondische sfeer uit terugkwam. Okay. Dus dat zijn eigenlijk, als je vraagt wat voor elementen gaan mensen in dat nieuwe logo zien? Wat voor elementen zijn het? Of wat voor gevoelens? Uiteindelijk zullen de mensen het zelf moeten zien, maar onze logo dat is tot stand gekomen met het hele team natuurlijk. We hebben daar maanden voor ontworpen en gebrainstormd. Uiteindelijk heeft Miranda Reinders een logo ontworpen dat wel nieuw is, maar niet te hip. Dat wel vernieuwend is, maar ook een beetje tijdloos. Het is de bedoeling dat het logo hele lange tijd meegaat. En ze heeft daarbij heel erg gelet op de nieuwe generatie die er ook bij Chapeau langzaam aan zit te komen. Als jullie logo dadelijk zullen zien, dat volgt dadelijk, zal duidelijk worden dat we afscheid hebben genomen van de kapitalen. Het huidige logo is eigenlijk volledig in kapitalen geschreven. En het nieuwe logo heeft heel veel rondingen en zachte vormen. Okay. Laatste toevoeging is dat het logo niet te kunstzinnig is, maar wel heel erg past bij de uitstraling die wij beogen voor het merk Chapeau. Nou, een mooie inleiding. Ik zou zeggen, laten we ernaar gaan kijken. Het nieuwe logo gepresenteerd en het nieuwe logo brengt ons uiteraard ook dan bij het nieuwe magazine, de eerste magazine van 2021. Jo, je hebt hem daar bij de hand. Hè? Wat zijn wat dingen die anders zijn geworden? Wat valt op? Het logo dus, dat heeft Demi al uitgelegd. Ja, wat ik zelf wel bijzonder vind is dat de cover ook anders aanvoelt. Het is dus minder glimmend, minder glossy heet dat. Maar dit, naar mijn idee, is dit zelfs nog iets luxueuzer. En wat heel bijzonder en belangrijk is dat
Het papier komt hier uit de regio van Sappi. Het binnenwerk, de cover komt uit de Ardennen. En het papier is ook nog duurzaam, circulair. Dus in die zin brengen we nu een blad op de markt in een zeg maar eco-stijl. Terwijl het dan toch niet uitziet als geitenwolle sokken. Integendeel, het heeft een hele luxe uitstraling, maar toch milieuvriendelijk. Zeker ten opzichte van wat we eerst voor papier gebruikten. Het glanst ook iets minder, hè, omdat het iets matter is. Sluit dat ook iets meer aan bij toch meer de zakelijke kant die meer en meer belicht wordt in het magazine? Toch, Ja, nou natuurlijk belichten wij de zakelijke kant zeer. Hè, bijvoorbeeld met een reportage over het nieuwe Mac. Maar we vliegen dat nog altijd aan vanuit de visie dat het wel degelijk moet gaan over het goede leven. Dus het moet heel aangenaam zijn qua gevoel om dit blad door te lezen. Ja. En, dus het is niet een strak zakenblad, nee. Maar we maken zeker een mix. Die ontwikkeling is al heel lang aan de gang. Een mix tussen het goede leven met culinair en mode, et cetera, aan de ene kant. En het zakelijke aan de andere kant. En volgens mij is dat een goed huwelijk. Goed huwelijk. Nieuw papier, nieuw logo, ook nieuwe rubrieken? Er zijn een paar nieuwe rubrieken. Kijk, je moet niet het hele blad op zijn kop zetten, want dan is het net alsof we het niks meer waard vonden. Dus dat lijkt me niet handig. Maar bijvoorbeeld zijn we nu gestart met een hele serie over circulaire economie. En dat past ook weer bij het papier, et cetera. En dat is wel iets wat niet zomaar een trend is, maar een thema dat de komende jaren een belangrijke rol zal spelen. Maar de attente lezer zal bijvoorbeeld merken dat, daar staat geen restaurantrecensie in. Hoe kan dat nou? Nou, heel simpel, we konden nergens binnen. Nee. Als Michelin nergens binnen kan, ja, dan kunnen wij ook natuurlijk nergens binnen. Nee. Nee, precies. Nu je daar toch over begint, want we gaan richting het slot van deze livestream al, richting het culinaire gedeelte liever gezegd. En nou ja, vandaag was normaal de dag van Michelin. Het is nog altijd de dag van Michelin. Alleen de sterren voor Nederland die lekten afgelopen zaterdag al uit. En ja, jullie twee stonden eigenlijk alle twee al een half uur, 3 kwartier nadat het uitlekte, stonden jullie al bij Hans van Wolde. Bruut, 172, 2 sterren nu gekregen op de stoep. Hoe was zijn eerste reactie? Een beetje beduust? Of, Ja, bij wijze van spreken stond hij nog in zijn pyjama. Maar in ieder geval, we konden hem al vroeg overvallen. Er waren verder nog geen vrienden, bekenden en weet ik wat, alleen een paar personeelsmensen. Dat had enerzijds ermee te maken dat we heel vroeg op de hoogte waren van het feit dat er iets mis was gegaan bij Michelin. En anderzijds hadden wij daar ook al een afspraak, maar de bedoeling was dat we daar een voorbeschouwing voor L1 en voor Chapeau zouden gaan maken. Maar nu gingen we meteen voor de finale en niet voor een voorbeschouwing. Nou, laten we de voorrondes, die waren gepasseerd. Ja. Nou, laten we even samen met de kijkers thuis kijken naar die eerste minuten van jouw interview, net 45 minuten nadat het uitgelekt was. Ja, Hans, een beetje een raar moment, want maandag zou de spanning zijn, dan worden het er 1 of 2. En nu is het zaterdag en het is al bekend. Ja, de weekendbubbel maar dan, hè. Heerlijk. Ja, nee, goed, we zijn heel erg blij. Ik ben vooral je hebt pas een paar minuten gehoord. Ja, voor mij is het eigenlijk... ik kreeg een appje van collega's. Ja. En ik denk van, begint de ellende weer, weet je wel. Begint dat, het is zo makkelijk plakken en dan 2 sterretjes eronder douwen en dan is het weer... Dus je gelooft er niet? Nee, ik ben altijd heel nuchter. Ja. Dus op een gegeven moment was het wel heel erg heftig. Ik denk, jongens, dit gaat niet. Dus ben ik maar even een paar keer gaan bellen. En we mogen hem aan de muur plakken. Ja. Had je gedacht 2 sterren? Want ik bedoel, je hebt in het verleden ook 2 sterren gehad, dus dat is niet zo'n punt. Maar alleen, je bent maar 4,5 maand open geweest. Dus, ik had inderdaad gedacht, voor de jongens had ik 1 sterretje voor de jongens. Ik zeg, jongens, die gaan 1 sterretje in ieder geval krijgen. Ja. Ik zeg, want dat zijn jullie echt 100% waard. Waardoor mijn brigade zei van, maar we hebben toch 5 jaar lang jou ondersteund. En ik was ook heel trots dat ik heb echt alles op alles gezet om de brigade hier bij elkaar te houden. Dus alles verkocht, alle centjes iedere keer gespaard om de jongens maar te betalen elke maand.
om die club bij elkaar te houden. Dus ik vind ze echt 100% 2 sterren waard. Maar ik had het niet verwacht, daar ben ik heel eerlijk in. Ik had echt verwacht, jongens, we gaan gewoon met het eerste sterretje gaan we knokken voor de tweede. En dan moeten ze gewoon dat gevoel krijgen, dat powergevoel, wat ik toen al die jaren geleden had. Van, wil je ooit die 3 sterren hebben? Weet je, voor mij is het een ander gevoel nu. Maar ik ben nu hun coach en ik vind het zo fijn dat ze allemaal dit nooit, dit mogen ze hun nooit meer afnemen. Dus voor hun is dat heel belangrijk. Ja, maar zelf. Tuurlijk, Tuurlijk krijg ik een kick van. Ja. Natuurlijk, het is encore, het is weer dat gevoel van jaren geleden. Dat het in één keer, zoals Martijn Krabbe vanochtend me belde. En die zegt van, jullie staan op een trampoline en we hebben nog niet echt heel hoog geveerd. Dus ik hoop dat ik ze wel een beetje naar beneden moet trekken. De benen op de grond. Beentjes op de grond blijven en gewoon blijven wie je bent. En het doel vooruitstreven waar we naartoe willen. En dat is niet die 100% 3 sterren, willen we echt. Dat is echt niet. We willen gewoon naar die educatie voor jonge mensen. Wij willen gewoon hier mensen bruut laten beleven. Ja, en bij mij 2 nieuwe gasten. We gaan op het culinaire gedeelte door. Bij mij Sylvie Slachter, beursmanager BBB Maastricht. En Hassan Ali van Formaat Groep. Hartelijk welkom beiden. BBB, oktober gaat het dit jaar worden, toch? Sorry? Ja, het gaat dit jaar in oktober weer eindelijk een feest worden. Daar hebben we een heel jaar op moeten wachten, of eigenlijk 2 jaar. En wij kunnen niet wachten om ons werk te doen. Die ondernemer en die leverancier weer te verbinden. Een mooi programma, een mooie beurs. Wij zijn er gewoon helemaal klaar voor. Helemaal klaar voor, inderdaad. Helaas noodgedwongen een jaar extra voorbereidingstijd gehad. Ja. Wat zijn enkele nieuwigheden of wat kun je al met ons delen? Wat kunnen mensen verwachten? Nou, het begint al als je dadelijk binnenkomt op de BBB, dat de hele look en feel gewoon veranderd is. En we hebben een hele mooie programmering met nieuwe specials. En we hopen elkaar gewoon weer te kunnen ontmoeten live. In de Foule Culinaire Comio Theater of in de demokeuken van Saisonnier of ergens anders op de BBB. Het maakt eigenlijk niet uit als we er maar zijn. En een hele hoop nieuwe dingen gaan we ook nog bekendmaken in de komende periode. In de komende periode. En dat brengt ons meteen tot toch wel een primeur voor vanavond. En aan jou de eer om te vertellen. Ja, nou, wij zijn ontzettend trots dat wij dit jaar de 3e editie van de Limburgs Culinaire Gala, onder andere samen met jou en met jou, mogen gaan hosten op de allereerste dag van de BBB op de maandag. Ja. In het MEC. In het MEC. Dus maandag 11 oktober liever gezegd, de eerste editie van de 3e editie van de Limburgs Culinaire Gala. Normaal altijd in januari, maar helaas door corona uiteraard niet kunnen doorgaan. En dus nu de samenwerking met BBB Maastricht voor de 3e editie. En de samenwerking met BBB, maar uiteraard dus ook de samenwerking met Formaat Groep. Want jullie zijn de nieuwe horecapartner van het MEC Maastricht, zeg ik dat goed? Ja, klopt inderdaad. Wij zijn inderdaad ook trots dat wij hier mogen zijn. We gaan mooie dingen doen. Het wordt een druk half jaar, maar als Formaat zijn, dan draaien we daar onze hand niet voor om. Dus we gaan volop aan de bak. Maar ik kan me ook voorstellen, trots toch dat jullie MEC Maastricht hebben binnengehaald. Zeker weten. Zeker weten. We kennen het MEC. Ik heb er zelf gestudeerd in Maastricht, hotelschool. Dus ja, we kennen het MEC als geen ander. Dus fantastisch om dit als opdracht mogen binnen te halen. Ja. Culinair gala, voor de mensen, we laten wat beelden zien voor de mensen thuis. Hoogstaand, black tie. Allemaal sterrenchefs, maar jullie zijn wel gewend bij Formaat Groep om op hoogstaand niveau dergelijke grote evenementen te organiseren, denk ik. Zeker. Ja. We hebben al wat mooie zaken mogen doen. Formule 1, VIP gaan we doen. KLM Open hebben we natuurlijk helemaal gedaan. Onder de nachtwacht dineren in het Rijksmuseum. We hebben redelijk wat feestjes op onze naam staan. Redelijk wat feestjes op de naam. Zeker weten. En jij hebt ook nog een keer een primeur, want zoals wellicht de mensen weten of anders bij deze, wordt elk gerecht tijdens de culinaire gala gekookt door een sterrenchef. Afgelopen 2 jaar waren dat steeds Limburgse sterrenchefs. Maar voor dit jaar gaan we voor de eerste keer een niet-Limburgse sterrenchef uitnodigen. En die komt uit jullie koker, hè? Dat klopt helemaal. We hebben een superchef aan boord natuurlijk, Joris Beidendijk.
Heeft al een ster met het Rijksrestaurant en nu eentje met Wils natuurlijk. Vandaag eigenlijk gekregen. Vandaag net gekregen, ook nog een primeur. Ja. Dus hij komt ook meekoken op de BBB tijdens het culinair gala inderdaad. Ja. Helemaal super, dus dat is meteen de eerste naam die we bekendmaken voor het gala. Ja, en de andere namen die volgen de komende weken en maanden. En ja, vanuit BBB gaan we nog genoeg horen, denk ik, de komende weken. Absoluut. Dus, zeker, helemaal goed. Goed, dank jullie wel voor de korte komst, maar toch heel goed om dit te brengen en toch wel een primeur. Limburgs Culinaire Gala, 11 oktober, de maandag, de eerste dag, in samenwerking met BBB Maastricht en Formaatgroep. Dank jullie wel. En dat is het eigenlijk meteen voor hier de livestream vanuit MEC Maastricht, vanuit het auditorium. Dat wil niet zeggen dat jullie al hoeven af te haken, want eerder deze week, liever gezegd 2 weken geleden, in aanloop naar deze bladlancering, werden Jo Kortraat en ikzelf geïnterviewd naar ons verhaal over deze transformatie. Is reeds uitgezonden, maar voor de mensen die het gemist hebben, kunnen dit nu bekijken de komende 15 minuten. En sowieso willen we dus al van hieruit zeggen dankjewel aan MEC Maastricht voor de gastvrijheid en geniet van de komende lentedagen. Tot de volgende keer. Waarschijnlijk is de kracht dat we niet eens bezig zijn met overleven. Dat denken we niet zozeer aan. Wij zijn bezig met de inhoud en om die steeds beter en gevarieerder en boeiender te maken. En ook om weer nieuwe kanalen te ontdekken. Hè. Dus chapeau is van een magazine, wat we nog altijd zijn, uitgegroeid tot een multimediaal merk, zoals dat heet. Op alle fronten zijn we in die zin aanwezig, maar wel blijven gefocust op die niche-markt, op die kwaliteit. Ik kan me nog herinneren dat enkele jaren nadat wij op de markt verschenen als eerste luxe magazine in Limburg, want dat bestond er eerst niet en menigeen zei toen van, ja, waar begin je aan, want daar is Limburg veel te klein voor, dus niet iedereen had daar vertrouwen in. Maar en na enkele jaren zag je dat er op een gegeven moment waren er wel een stuk of 8 van die luxe magazines in Limburg op de markt. Ja, dat was natuurlijk veel te veel. Maar die waren met alle respect niet journalistiek aangestuurd, maar puur commercieel, om te kijken of je daar geld mee kon verdienen. En wij willen ook geld verdienen, of in ieder geval onze boterham verdienen. Maar wel op de basis van het vak journalistiek, op de inhoud. En als je geen inhoud hebt, dan alleen mooie advertentiepagina's, dan wordt het een saai magazine met alle respect. Je moet juist die combinatie hebben van sterke, goede verhalen, goede fotografie. En dat daar dan ook commercieel mooie pagina's in staan, dat is heel logisch. Maar die balans is zeer belangrijk. Ja, ik denk focus op die kwaliteit, dat is heel belangrijk. Focus op dat niche-segment. Als wij landelijk zouden zijn gegaan of als wij alle segmenten zouden zijn gaan bestieren, dan was je ook weg. Dus dat zijn 2 belangrijke aspecten. Nou ja, en vervolgens als ondernemer, wij als ondernemers tussen de ondernemers instaan. Dus niet langs de zijlijn als mediabedrijf, maar samen met de ondernemers ondernemen. Maar ook tussen je lezers instaan, samen kijken wat wilt je lezer. En daardoor heel goed en heel snel kunnen inspelen op wat de markt, zowel commercieel als qua lezerspubliek, wilt en wenst. En de grote bedrijven zijn natuurlijk super sterk, maar zijn wel een olietanker. Voordat zij naar rechts kunnen, zijn er al een paar weken verder. Terwijl wij zijn meer de speedboot. Dus wij kunnen, als we op maandagochtend beslissen we gaan naar links, dan zijn we 2 minuten later naar links afgeslagen. Dus we kunnen heel snel inspelen op dingen. Alleen zijn natuurlijk ook wel kwetsbaarder voor grote golven. Een olietanker kan wel tegen een flinke stoot. Wij niet, wij hebben een speedboot althans niet, dus je moet goed kijken hoe kan die daaromheen slalommen. Maar hier op de Maas gaat dat prima. Hier op de Maas gaat dat wel nog prima. Dus wendbaar zijn vooral eigenlijk. En flexibel en goed luisteren naar wat je ondernemers en je markt eigenlijk wilt.
een aantal nieuwe rubrieken en de vormgeving hebben we vernieuwd. En last but not least hebben we het papier vernieuwd. Dat wil zeggen dat het papier nog wat chiquer wordt. Maar de cover wordt minder glanzend. Dat wordt meer qua gevoel een beetje bijna leerachtig. Dus dat wordt half glanzend. Dat is eigenlijk, vinden wij, nog mooier. Het papier binnenin wordt ook nog iets dikker. Om daarmee aan te geven dat we echt voor het topsegment gaan en voor kwaliteit. Maar gelijkertijd is het ook duurzaam papier. En, zowel qua productie, dus dat is met ook een ecologisch stempel. Plus het is ook papier wat hier vandaan komt. In dit geval van Sappi in Lanaken. Ik denk kwalitatief sterk. Ik denk dat we online en social media net zo hebben ingestoken zoals we al onze kanalen insteken. Dat is focussen op kwaliteit en niet zozeer op kwantiteit. Chapeau is in de 24 jaar dat we bestaan altijd gaan focussen op het niche segment, bovenkant middensegment en het hoger segment en altijd bij de Limburgen. Dat is ons niche segment wat ons al 24 jaar sterk maakt. En dat doen we eigenlijk ook op social media. Dus je zit bij ons niet voor de honderdduizenden volgers. Alle social media kanalen bij elkaar opgeteld zitten we toch al aan 40.000 volgers. Maar wij focussen op die kwalitatieve volger die ook echt geïnteresseerd is oprecht in het goede leven in Nederlands en Belgisch Limburg. Een paar maanden geleden een nieuwe site gelanceerd, half jaar geleden. Die gaan we nu verder doorontwikkelen met ook weer dagelijks kwalitatieve journalistieke berichtgeving. Gekoppeld aan alle social media kanalen waarvan wij denken dat onze doelgroep daar ook op zit. En dat ook combineren met vlogreeksen, eigen videocontentreeksen. Ja, nog één printpijler, dat is onze gidsentak. Dus wij maken gidsen voor de TEFAF bijvoorbeeld, de grote kunstbeurs hier in Maastricht. André Rieu, maar ook onze jaarlijkse restaurantgids. Dan televisie-video, natuurlijk met de ervaring van Jo, ook al van 1997 bij de regionale omroep om televisie te maken. Doen we dat voor L1, maar ook voor eigen producties, Chapeau TV-producties, voor als het niet past binnen het L1-format of als daar een zomer- of winterstop is. Eigen vlogreeksen, eigen nu Studio Daxa, een eigen studio die on tour gaat. Dus dat is een volgende pijler. Evenementen, community tak, dus zowel richting het netwerk, heel belangrijk. Chapeau diners, chapeau bladlanceringen, noem ze maar op, tal van evenementen. Partnerships met evenementen, van een Interclassics tot een TFAF, tot een Lekker Venlo. En de zesde tak is dan de Chapeau Content Creators tak. Dat is eigenlijk dat wij journalistieke content maken. Dat kan een tekst zijn, beeld, fotografie, video's, vlogs, magazines, noem maar op. Maar dan niet voor onszelf, maar voor derden. Dus voor externe commerciële of overheidsinstanties. Wat we voor hun maken. Ja, laatste jaren, of laatste weken liever gezegd, zijn wij bezig met bijvoorbeeld voor het wielerteam van Boels Dolmans. Die bestonden 10 tot 11 jaar en hebben we dan een eenmalig jubileummagazine boekwerk van gemaakt. We hebben voor Paardensport Limburg, bestaan ook 10 jaar, een jubileummagazine gemaakt. Maar ook vlogreeksen nu voor het LIOF, die zijn een nieuwe tak opgestart, Limburg Toerisme. Zijn we nu met een vlogreeks bezig. De provincie wilde in de zomer het toerisme iets meer enthousiasmeren en reboosten, zeg maar, na de eerste lockdown. Nou, in samenwerking met L1, de provincie, hebben we een 8-delige tv-reeks geproduceerd voor L1 om de onbekende plekjes in Limburg te laten zien. Ik denk aan een boekwerk van een paar jaar geleden voor het Verdrag van Maastricht, 25 jaar liever gezegd. Dus eigenlijk tal van producties. Ik denk nog te weinig. Ik denk inderdaad, zoals je eerder al refereerde, van Chapeau Magazine, dat kent iedereen. Maar als ik nu ergens langs ga en niet zozeer met de saleskit, maar in een los gesprek van we zijn daar en daar mee bezig. Doen jullie ook content maken? Online kennen de mensen, moet ik zeggen, nu ook wel. Ze weten echt wel dat we op site en social media zitten, maar wat qua evenementen en wat qua vooral content creators, dat is een opdracht voor ons. Wij zijn heel goed in het vertellen van de mooie verhalen en de content van andere bedrijven. Maar
Daarom staan we nu ook eens een moment stil om ons eigen verhaal te vertellen. Want ja, net zoals een schilder vaak zijn eigen huis pas als laatste schildert, ga je als mediabedrijf vaak pas als laatste over jezelf vertellen. Dat zit ook niet in ons eigen. Wij willen liever gewoon de resultaten laten zien. En dan denken wij, dan zullen de mensen het wel begrijpen of snappen dat we dat doen. Maar ja, zo werkt het nu eenmaal niet. Dus ik denk het niet. Maar goed, dus daar ligt ook nog een hele wereld voor te winnen. En ook richting Belgisch-Limburg is dat wel een van de doelstellingen om nog meer die verbinding met Belgisch-Limburg te krijgen. Ja. Ja, wij hebben nu typisch genoeg minder salesmensen die voor ons werken dan destijds. We hebben meer, ik zal maar zeggen, inhoudelijke mensen die niet ergens naartoe gaan om iets te verkopen, maar die met die ondernemer of met de verantwoordelijke bij de instelling gaan kijken van waar ligt jullie behoefte, wat willen jullie naar buiten brengen en kunnen we jullie daarmee helpen op allerlei fronten. En dat kan uiteraard via onze chapeau-kanalen, maar het kan zelfs ook daarbuiten zijn en dan kunnen we nog meedenken. Maar communicatie, met name in de vorm van de journalistiek en ook geredeneerd vanuit de klant, en vanuit de markt, dat is ons vak, maar we zijn niet een reclamebureau. Hè? Dus als je een wasmiddel op de markt wil brengen, dan denk ik dat je niet bij ons moet zijn om daar een campagne voor te maken. Maar als het gaat weer om die inhoud, dan kunnen wij daar meteen in meedenken en we kunnen het ook nog uitvoeren. We hoeven daar niet, behalve ons eigen team, hoeven we niet weer bij anderen aan te kloppen om het dan te kunnen uitvoeren. Nee, dat is ons vak, dus daarom kunnen we daar ook 1 op 1 in meedenken. Nou, inderdaad, je zegt goed, evolutie. Het is niet dat ik ben in 2013 erbij gekomen, maar het is niet dat we dan op 1 januari 2014 meteen een revolutie hebben ontketend. Maar ik denk dat we samen goed zijn gaan luisteren naar de markt, naar je lezers, naar je zakelijke relaties. Goed gaan kijken wat gebeurt er, vooral nationaal en internationaal kijken wij vooral. Niet dat we ons daarmee willen meten of kunnen meten, qua grootte of qua financiële middelen, maar wel qua ideeën. En hoe kun je die dan goed transformeren, want je moet ze nooit 1 op 1 kopiëren, maar hoe kun je ze transformeren naar een concept wat op ons niche segment is aangeschreven hier in Limburg. En dan ga je stap voor stap prioriteiten stellen, want ja, nogmaals, een relatief compact team. Hè. Ik hoor wel vaak mensen zeggen, oh, jullie zullen een man of 10, 15 daar zitten op het bad in Maastricht. Ja, en als ik dan zeg dat we met 4 mensen zijn, maar wel vervolgens uiteraard met een pool van trouwe freelancers. Alleen met 4 zouden we niet al die kanalen kunnen bestieren. Maar daar kijk ik me dan toch wel verrast op. Maar vervolgens ga je kijken van, met de frisse nieuwe ideeën. Niet dat Jo geen nieuwe ideeën meer heeft, integendeel. Maar in combinatie met de journalistieke ervaring van, argumenten tegen elkaar opwegen en dan kijken, 1 keer maken we die beslissing van hem en dan een keer mijn beslissingen. Of dan zeggen we dan focussen we eerst op dit en dan dat evenement stellen we even een jaar uit. Terwijl je wilt het liefst alles zo snel mogelijk doen, want daar worden we enthousiast van ideeën en creativiteit en ondernemen. Alleen je moet dan goed prioriteiten stellen. Ja, dat is natuurlijk meer te zeggen door de markt dan door mij uiteraard. Maar het is wel zo dat ik nergens meer in feite hoef uit te leggen van wat chapeau is. En dus ik denk wel dat datgene wat we wilden bereiken en wat we bedoelen met chapeau, dat mensen dat ook begrijpen. Wij hoeven niet ingewikkelde marketingplannen en noem het maar op te maken. Datgene waar wij voor staan, dat begrijpen de mensen wel. En ook voor wie dat we de communicatie doen en via al onze kanalen. En ongetwijfeld heeft daar ook in meegeholpen het feit dat we gelijkertijd ook vanaf 1997 ook televisie kunnen maken. Dat gaat ook over het goede leven, weliswaar onder de titel Limbourgeois, maar
ja, Chapeau en Lambourgeois is een koppel, een liefdeskoppel zou ik maar zeggen. Eigenlijk zijn wij niet bezig met het magazine in stand houden. Wij zijn dagelijks aan het bouwen aan het merk Chapeau en het platform Chapeau. En dat dat over 15 jaar nog bestaat, ja, daar zijn we wel overtuigd van. Alleen via welke kanalen, ja, dat is niet aan ons om dat te beslissen. Hè. Lezen we over 15 jaar nog magazines in printvorm of hebben we dan hele andere kanalen zoals we vandaag de dag niet kennen? Ik denk zelf, en Jo ook wel, dat print nog de nodige jaren, en zeker ons luxe segment print. Kijk, de eerste print die zal afvallen zal print zijn, denk ik persoonlijk. Papier wat je niet langer dan 48 uur nodig hebt, dat ga je niet meer uitprinten of weet ik dan ook wel. Nee, dat hou je digitaal. Alleen ja, onze print en zeker het magazine, ja, dat hou je weken, maanden tot jaren bij je. Dus het magazine zal wel nog jaren meegaan. Alleen ja, als het ooit wellicht een keer het magazine stopt, dat wil helemaal niet zeggen dat het merk Chapeau stopt. Want dan hebben we in die tussentijd al lang, als het goed is, tal van kanalen die minstens even sterk of sterker zijn op dat moment. Misschien is het over 10 of 20 jaar juist wel heel hip dat je als een van de weinigen nog een echt printmagazine erbij hebt. Bij al die andere kanalen die je hebt.